Wij weten wanneer we gas moeten geven. Wij weten wanneer we het gas terug moeten nemen. Omdat wij het potentieel van ons eiland kennen. En het is ook bewezen dat Arubanen daartoe in staat zijn. We hebben zoveel crisissen weten te overleven om op het juiste moment te investeren of op het juiste moment te bezuinigen of op het juiste moment te hervormen. Wij kunnen deze belangrijke vrijheid die we hebben met onze staatsaparte nooit prijsgeven. Anders geven wij ook prijs het geluk van onze mensen. Want wij denken niet, en we hebben ook ervaring uit het verleden, dat anderen onder zulke omstandigheden even goed als ons kunnen inzien waar het potentieel van Aruba ligt. En we zijn daarom ook in overleg gegaan met de Nederlandse regering om te kijken waar de zorg over het financiën van Aruba comfort gegeven kon worden op een manier dat wij samen met Nederland in alle vrijwilligheid commissies konden vormen om te kijken en de benchmarks uit te stippelen van hoe wij verder zouden werken aan de hervorming en de bezuinigingstraject die met mijn tweede kabinet was herstart.